In andere gemeenten moeten de inwoners al gauw wat betalen voor zo'n kubieke meter steenafval. De prijzen variëren, soms 12, soms 4 euro, of zoals hier in Schoten is het dus helemaal gratis. Dat leidt dan ook tot afvaltoerisme. Als ik nog wat steenpan heb, dan moet ik wachten tot volgende maand of anders al mijn zuster vragen voor wat die is mee wil komen helpen. Als mensen in Weinigem wonen, maar ze hebben hier wel familie in Schoten, dan is het snel een familielid op te trommelen om zich aan te melden hier aan de inkom. Willen jullie daar iets tegen ondernemen als gemeente? We hebben ondertussen de gemeentelijke administratieve sanctie ingevoerd. Onze mensen zijn daarvoor opgeleid, maar het is zeer moeilijk om daar tegen op te treden. De Vlaamse overheid wil vanaf juli 2013 nieuwe regels invoeren om de tarieven in de containerparken te harmoniseren. De stad Antwerpen verzet zich tegen die nieuwe maatregel, want wie moet betalen in een recyclagepark gaat sneller sluik storten. In Schoten denkt men daar anders over. Je ziet dat in al de omliggende gemeenten van Schoten hebben al een betalend containerpark en zie je toch wel de toegangsfrequentie daalt. Dus het aantal mensen die binnenkomen. Bij ons zijn we ongeveer 130.000 bezoekers, dus het vermoeden is dat er wel een stuk minder zal zijn. Het principe de vervuiler betaalt zal binnenkort dus wellicht in elk containerpark gelden. Wat hebt u allemaal bij? Afval, verfafval van renovatiewerken en plastic. Het is nu nog gratis in Schoten, hè? Ja, ik heb het gehoord, want ik ben zelf niet van Schoten. Dus je hebt eigenlijk vals gespeeld? Ja, een beetje wel, ja. Want dit containerpark is eigenlijk alleen gratis toegankelijk voor de inwoners van Schoten. Al zijn er wel enkele beperkingen, bijvoorbeeld voor de maandelijkse hoeveelheid steenpuin. Ja, ook deze maand niet meer komen, hè, want het komt wel op 60%. Met deze bij is 100%. Bedankt hoor. Vanaf het moment dat er eten bij zit of het slecht gesorteerd is, hebben wij ook het recht voor de mensen terug naar huis te sturen en terug te laten sorteren. Die persoon die nam dat echt heel kwalijk en die is hier echt op een agressieve manier vertrokken. Ook de brug daarop gereden. We waren eigenlijk al heel blij dat er niet te veel mensen op het containerpark waren, want anders hadden er waarschijnlijk ongelukken gebeurd. Naar aanleiding van het incident besloot het gemeentebestuur een sanctie in te voeren in de vorm van een schorsing. Hardleerse bezoekers die het te bont maken op het containerpark krijgen een toegangsverbod van 6 maanden. De parkwachters die zijn bevoegd om de nummerplaten door te geven. En dan zullen wij dat melden aan de politie en zij kunnen dan nog eventueel een PV opstellen. Maar vanaf dat wij de nummerplaat hebben, gaan wij toch wel de maatregel toepassen.